Op dit moment zijn we bezig om de lampen hierin te hangen, de Gerbrandy-toren, want binnenkort gaat hij weer aan. De grootste kerstboom van Nederland. Dit is de Gerbrandy-toren, ook wel de zendmast Lopik genoemd. En waarom dat zo is, dat kun je op onze website lezen. Check daarvoor weetjedatookwweer.nl. De toren staat in IJsselstein in Utrecht en is op dit moment het hoogste bouwwerk van Nederland. Maar liefst 372 meter hoog. En je verwacht het misschien niet, maar dit is bijna 50 meter hoger dan de Eiffeltoren. Hij is vernoemd naar premier Pieter Sjoerd Gerbrandy. Tijdens de Tweede Wereldoorlog was hij premier en hield hij radiotoespraken via Radio Oranje. Dus dan is het eigenlijk logisch dat er een zendmast naar je wordt vernoemd. Toch? Op dit moment is de mast in beheer van Cellnex, die veel van dit soort torens en masten in Nederland beheert. Maar ja, dit is de hoogste. En je zag het net al, deze week gaan Dion en ik de hoogte in. Want de grootste kerstboom van Nederland komt er niet vanzelf. Ga je mee? Ik ben Robbie van Pelt en ik ben bestuurslid bij Stichting Kerstboom. En ik hou me bezig met alle techniek die nodig is om de boom te kunnen bouwen en te laten branden. Waarom doen jullie dit eigenlijk ieder jaar? Nou, voor mezelf persoonlijk, omdat het gewoon een waanzinnig groot ding is in de regio. Dus overal als je naar buiten toe gaat, dan zie je de kerstboom in de regio Utrecht, maar ook net daarbuiten. Dus voor mij is het wel het opbouwen van een enorme landmark. En naarmate je steeds meer mensen erover spreekt, heeft iedereen er eigenlijk een soort persoonlijk verhaal bij wat het voor hun betekent. Dus. Zorgt dat er ook voor dat er ieder jaar gewoon zoveel mensen meedoen? Ja, dat denk ik wel. Omdat het zo'n grote kerstboom wordt, voelt hij een beetje alsof hij van iedereen is natuurlijk. Het is onze kerstboom. Ja, hij staat bij iedereen wel in de achtertuin. Ja, precies. Ja, je ziet hem natuurlijk als je over de A2 rijdt, over de A27, dan zie je hem al. Er werd gezegd dat hij zelfs vanuit de Van Brienoordbrug... Ja, we hebben een keer bericht gehad van iemand uit Rotterdam. Die zei van ik heb hem vanaf de Van Brienoordbrug gezien. En ook vanaf, volgens mij is dat het Markermeer bij Flevoland. Ja. Maar dan moet het wel echt heel goed helder weer zijn. Maar van die afstand kan je hem zien. En zeker het pieklicht natuurlijk. Ja, want over lampen gesproken, hoeveel hangen erin? Er hangen in de boom zelf, aan touwen, hangen 120 lampjes. En helemaal bovenop maken we een piek. Dat doen we met meerdere lampen. Die schijnen eigenlijk rondom. En tenslotte doen we ook aan de voet de betonnen voeten aanlichten met een aantal grote schijnwerpers. Ook nog? Ja. Dus dat ding is normaal gesproken niet verlicht, maar deze maanden is die permanent verlicht eigenlijk? Nou, de mast heeft van zichzelf rode objectverlichting voor het vliegverkeer. Maar ja, nu ziet het vliegverkeer hem natuurlijk een stuk beter met alle kerstlampjes erin. Ja, want dat vroeg ik mij ook meteen af. Je hebt natuurlijk, het is het hoogste bouwwerk van Nederland. Maar wat doet dit met het vliegverkeer? Dat ze in plaats van die rode lampjes in één keer zo'n grote driehoek zien? Eigenlijk is het alleen maar beter zichtbaar. Dus het doet niks. Piloten vinden het eigenlijk heel erg leuk, hebben we gemerkt. Want ze sturen foto's op vanuit de cockpit met plaatjes van de kerstboom. Ja. Oh, fantastisch. En vind jij deze video's nou leuk? Dan mag je natuurlijk altijd abonneren op dit kanaal. Op naar de 100.000 abonnees. Altijd leuk, toch? Dus even op die knop hieronder drukken. Het is gewoon zo leuk als je dan 's avonds en hij brandt en je rijdt over de snelweg en je ziet die lampjes. Dan heb je zoiets van, nou, één van die lampjes heb ik opgehangen en het komt door mij onder andere dat iedereen weer kan genieten van die kerstboom 4 weken lang dit jaar. En dat is echt, geeft heel veel voldoening. We hebben 35 mensen op papier die vrijwilliger kunnen zijn. En daar zijn van een stuk of
3, 4 die zijn dan mastwacht. Die zitten dan boven in de mast om daar te helpen met, of als er een calamiteit is, dat zij dan zorgen dat de juiste telefoonnummers worden gebeld en dat het allemaal goed geregeld wordt. En 6 vrijwilligers op de grond. Dus om de mensen van AMCO en SCART ook bij te staan. En nou ja, je hebt het al gezien. Je ziet ook, ze zijn de lampjes aan het vasthouden die mooi de lucht ingaan. En we hebben van die 6 mensen op de grond, hebben ze ongeveer 35 mensen op papier. Dan maak ik een roostertje. Want we hebben ongeveer 3, 4 dagen nodig met de opbouw. Maar ja, als het hard waait, dan moet het uitgesteld worden. Dus ik plan dan 9 dagen in voor het opbouwen en voor het afbouwen 7 dagen. Dus, en sommigen die willen eigenlijk elke dag, maar ja, anderen die kunnen maar 1 keer. En dus het is een beetje gepuzzel, want iedereen wil toch graag helpen. Hè? Wat ik zei, het is zo leuk als je kan zeggen, ik heb hier aan mee geholpen. Ja. Ik vind het superleuk om vrijwilliger te zijn. En iedereen heeft wel zijn eigen beweegredenen. Sommigen die zijn amateurzenders. En die zijn ook met enige regelmaat hier in deze mast. En die hebben zoiets van, oh, nou dat is wel heel leuk. Ik wil echt wel graag helpen met het opbouwen van de boom. Want dus betekent dit ding veel voor de omgeving? Ja, heel veel. Heel veel. Ja, als je ziet ze hebben dan de feestelijke ontsteking. Dat is eigenlijk altijd de zaterdag na 5 december. Mm-hmm. En dat is dus nu toevallig 6 december, dus dat is wel heel leuk. En dan is het echt een grote happening met muziek en met feest. En we komen dan bijeen in het theater. En dan krijgen we een toespraakje en de burgemeester is er ook. En dan bij het feest buiten, het staat helemaal vol. Het was vorig jaar echt heel slecht weer. En er waren gewoon, volgens mij wel 2.000-3.000 mensen die dan toch in die regen gaan staan. Op het moment wachten totdat er op de knop wordt gedrukt. En dat de boom weer is ontstoken. Ja, ontstoken. Ja. Okay. Mijn ouderlijk huis is in Reewijk en dan kom ik met enige regelmaat. En als ik dan s'avonds over de A12 terugrijd, dat is echt zo'n prachtig gezicht. Ja, dat is heb echt je hem daar leuk. staan? Dan heb ik de zieke weer en denk, dat is mooi. Ja. We bouwen de kerstbomen eigenlijk met 2 professionele partijen. Met SCART die eigenlijk het hoogtewerk doet. Dus het inhijsen van de strengen. En de andere partij is AMCO Flashlight. Die ontfermen zich over de lampjes zelf en over de elektra. Dat moet natuurlijk ook allemaal goed aangesloten worden. En daarvoor zijn zij. En zij hebben ook gewoon de juiste spullen. En mensen die je normaal als vrijwilligersgroep natuurlijk moeilijk maar voor 1 keer per jaar uit de kast kan halen. Ja, precies. En het feit dat de professionals dit kunnen doen, komt met name ook door sponsoren natuurlijk. Ja. Dat dit allemaal geregeld is. Ja, ook zij moeten een boterhammetje verdienen. Ja. Dus dat kost geld, ook al zijn ze ons zeer goed gemutst om tegemoet te komen. Ja. Maar we hebben natuurlijk ook de beheerder, of de eigenaar van de mast zelf, Celnex. En die zet sowieso de deur voor ons open. Dat is eigenlijk onze gastheer. En wij mogen natuurlijk de lampjes bij hen in de stopcontacten inprikken. Ja. Meer dan een week zijn ze hiermee bezig. Ja. Weken opbouwen, een paar dagen afbouwen. Er wordt wel steeds gekeken hoe we de opbouw efficiënter kunnen doen. In het verleden duurde het echt een week of 2. Nu zijn we eigenlijk meer afhankelijk van het weer. Maar als dat mee zit, dan kunnen we de boom heel snel opbouwen en afbreken. Tenminste, voor wat snel te noemen valt. Uiteindelijk zal het nog een dag of 2,5, 3 kosten voor de opbouw. En het afbreken denk ik een dag of 2 als het allemaal mee zit. Ja. Waarom laat je dan niet gewoon altijd hangen? Waarom dit hele circus elk jaar opnieuw? Ja, waarom laten mensen hun kerstboom niet het hele jaar staan in de woonkamer? Maar daar staat hij in de woonkamer. Hier heb je in principe geen last van de kabels die dan hangen. Maar ja, de kerstlampjes moet je eigenlijk wel zien als iets van tijdelijke aard. Er zit een stekkerverbinding in. Het is niet een permanent aangebrachte elektrische installatie.
Dat zou het ook heel ingewikkeld maken als alles in lasdoosjes gemonteerd had moeten worden en in bijvoorbeeld PVC-buis. Dat doe je thuis ook met je elektrische installatie. Ja. Dus we kunnen nu werken met snoeren, maar ja, dat moet je eigenlijk niet het hele jaar laten hangen. Als dat het hele jaar in de regen en in het zonlicht hangt, dan verweert dat heel snel. Ja, en nu hangt het eigenlijk feitelijk maar 1,5 maand buiten per jaar. Dus kunnen we er veel langer mee doen. De levensduur wordt daarmee enorm verlengd. En in het najaar onweert het niet zoveel, maar in de zomer heb je vaak wel eens onweersbuien. Ah, natuurlijk. En die heeft dan ook wel de neiging om in iets in te slaan wat hoog is. Ja. Dus ja, het zou eigenlijk vragen zijn om problemen als we dat het hele jaar laten hangen, die lampjes. Dus liever 2 weken werk elk jaar, dat verlengt de levensduur aanzienlijk. Ja, want uiteindelijk heb je dan toch op een gegeven moment ook je installatie te keuren en te inspecteren of dat er niet iets fout is. Dus ja, je wil het uiteindelijk ook weer even allemaal in je handen hebben gehad en gezien hebben. Dit is een aantal jaar geleden is dit gestart. Hebben wij de vraag gekregen om hierin te assisteren als zijnde lichtbedrijf. Kijken of wij mee konden denken met een nieuw concept. En daarmee zijn we, en dat moet ik om liegen, 10, 12 jaar geleden zijn we erin gestapt. En eigenlijk nooit meer bij weggegaan. Wij zijn verantwoordelijk om eigenlijk de lampen werkend te krijgen. Al het materiaal is van de kerstboom zelf. En wij verlenen eigenlijk de diensten hier om te zorgen dat de lampen fysiek aangaan. Elektrische kennis, inderdaad, zorgen dat inderdaad, het qua een elektra kloppend is en veilig is. En daarmee testen we dus elke keer als er een streng van de kerstboom omhoog gaat, zorgen dat alle lampen werkend omhoog gaan. Ja. Zodat we inderdaad bij de ontsteking een volledige kerstboom hebben. Dat is eigenlijk gewoon vaste spanning. Dus dat komt gewoon uit het huidige stroomnet. En dan wordt eigenlijk, zoals je zal gaan zien tijdens de ontsteking, met een druk op de knop gaan alle strengen in één keer aan. Daarmee met de piek ook, die wij op een later moment deze week nog gaan bouwen. Ja, die piek dus, het echte hoogste punt van de hele toren. De hoogste lampen die hangen op ongeveer 310 meter. En we gaan nu naar 350 meter, waar die lampen hangen, die pieklampen. Die je dus vanuit het Markermeer en vanuit Rotterdam kunt zien. Dus we gaan erachter komen wat voor bizarre lampen dat eigenlijk zijn. Ja, we zijn op dit moment op de hoogste plek van de kerstboom. We zitten nu op 350 meter. 350 meter? Ja. Oh, je voelt hem ook helemaal bewegen? Ja, je voelt de wind. Je voelt hem ook een beetje wiebelen. Ja. Gelukkig zitten we goed vast. Dus, ja. Jullie verzorgen onder andere dat pieklicht. Leg eens uit, want het zijn hele kleine lampjes. Ja, ze zijn helemaal niet zo groot. Mensen denken dat het 1 lamp is, maar dat is het niet. Het zijn eigenlijk 10 lampen. En er zijn 10 lampen met een hele smalle bundel. Door die smalle bundel komt het licht heel erg ver. Dus elke lamp, die zie je er eentje hangen. Ja. Die heeft zeg maar een bundeltje die ongeveer zo groot is. En omdat die zo smal is, komt het licht heel ver. Ja. Dus het is eigenlijk maar een heel klein lampje. Het stelt helemaal niks voor eigenlijk. Nee. Omdat ze eigenlijk direct naar buiten schijnen, dan kijk je eigenlijk letterlijk in het pitje van de lamp. Ah. Daarom registreer je dat het heel fel is. Ja. En die hangen hoeveel rondom? 10 rondom. Dat is ieder jaar erg leuk om te doen, zeker weten. Dit is natuurlijk wel echt een unicum. Op zulke hoogtes werken, dat komt niet vaak voor. Er zijn ook maar heel weinig mensen die hier geweest zijn. Een handjevol. En wij zijn er gelukkig één van. En jij nu ook. Ja, precies. Dus, Het is natuurlijk ooit ontstaan vanuit een idee van 2 broers hier uit de regio. En die hadden het volgens mij ooit het idee toen ze uit de kroeg kwamen van je zullen eens van die zendmast een kerstboom maken. Dat was volgens mij begin jaren 90. Nou, en inmiddels zijn we ruim 35 jaar verder. Een van die oprichters, Ton Westland is dat, die komt ook nog wel regelmatig even kijken. Dus in het veld komt hij dan kijken van hoe gaat het ermee. Dus die is toch nog steeds, voelt het denk ik ook een beetje als zijn geesteskind. Ja.
Het is wel leuk om zijn betrokkenheid ook nog steeds te zien. Je ziet zijn idee nog steeds tot werkelijkheid komen. Ja. De allereerste keer in 1992 hebben ze de eerste lampen aan de bestaande tuikabels van de mast zelf omhoog getrokken. Dat was niet helemaal goed gegaan. Volgens mij raakte het een en ander door beschadigd. En hebben ze daarna het systeem bedacht met de losse touwen eigenlijk om die omhoog te trekken. Ja, want dat is inderdaad de vraag. Waarom niet al aan de bestaande tuidraden? Maar dat zijn zulke ingewikkelde draden. Ja. Als daar een kleine beschadiging op zit, dan je is het hebt klaar. een soort van katrolwielen nodig. En dat hebben ze dus de allereerste keer gedaan. Maar dat drukte zo hard in de tuikkabels dat ze zeiden van nee, dat moeten we niet meer doen. Dat gaat kapot allemaal. Ja. En toen zijn ze met touwen gaan werken. En zetten ze in het weiland zeecontainers neer met ballast, met betonplaten eigenlijk erin. Waar de tuien aan vast werden geknoopt. Dat was ook een heel gedoe met kranen en rijplaten. Maar ja, dat kostte zoveel tijd. Dat kostte echt weken om de boel al op te bouwen. En toen is het volgens mij zelfs een keer zo hard gaan waaien dat zelfs die zeecontainers omgewaaid zijn. Zo. En eigenlijk nu sinds een jaar of 10 maken we de touwen vast aan de tuiblokken. Aan de onderkant. En dat werkt heel goed. Die tuiblokken wegen volgens mij 1 miljoen kilo per stuk of zo. Dus dat gaat geen kant op. Dat kan niet omwaaien. Je kunt vanuit hier dus echt bijna heel Nederland zien. We zien daar Utrecht, want dit ligt in IJsselstein. Dus de stad Utrecht. Als je een beetje doorkijkt zie je Amsterdam liggen. Je ziet de windmolens van de Flevopolder naar het zuiden toe. Als we om de toren heen lopen zie je Den Bosch en Tilburg liggen. En aan die kant zie je Den Haag en Rotterdam liggen. En bij helder weer, vandaag is het niet heel helder, maar gisteren was het bijvoorbeeld een stuk helderder, zie je ook de kustlijn liggen. Het is fantastisch hier. Het waait wel stevig, dat zie je ook wel. Maar het is zo bizar. We zijn er wel achter gekomen, zowel Dion als ik hebben en geen claustrofobie, want het liftje is echt bizar klein. En we hebben geen hoogtevrees. Dus, dit is trouwens zo'n draad waar de lampen aan hangen. Wat nou als er eentje kapot gaat, zo'n lampje? Ja, dat hebben we in het verleden wel eens gehad. Oh ja? Dat er 1 lampje kapot is. Maar eigenlijk als het beeld van de kerstbomen overeind blijft. Dus het is gewoon van afstand gewoon heel goed nog steeds zichtbaar en te herkennen als kerstboom. Dan laten we eigenlijk dat ene lampje voor wat het is. Want ja, we moeten uiteindelijk weer met alle professionals en vrijwilligers dan, als we die lamp zouden willen vervangen, een touw laten zakken. En ja, dat neemt toch wel behoorlijk wat tijd in beslag. Ja. We hebben ook wel eens gehad dat er een hele streng kapot was. Dat er bijvoorbeeld het eerste lampje in de keten dan voor problemen veroorzaakte, waardoor de rest ook uit was. Ja, dan besluiten we wel van dit ziet er niet meer uit en we moeten nog een paar weken. Dus we gaan dan toch iedereen bij elkaar roepen en er even een hersteloperatie van maken. Ja. Er hangen ringen om de mast heen. En daar worden Dyneema tuikabels aan toegetrokken. Eigenlijk, mensen noemen tuikabels, maar het zijn eigenlijk de lichtstrengen waar de lampjes aan hangen en die worden daar bevestigd. En die ringen zijn op sommige plekken lastig bereikbaar. Dus dat doen we door abseilen daar naartoe te gaan en dan vervolgens die streng daar vast te maken. En dan hijsen we de streng omhoog, maken hem vast. Dat is dus heel simpel gezegd wat we doen. De hoogste positie is 310 meter hoog, dus dat zal 400 meter, iets minder dan 400 meter streng zijn. De laagste hoogte is 130 meter, de laagste positie. Dus die streng is veel korter dan de hoogste. Dit is vrij uitzonderlijk, ook voor Nederlandse begrippen. Dit is niet zo'n project wat je heel vaak ziet. Ja. Een beetje wel de kers op de taart, zeg maar. Als het, ja, jawel. Dit is iets wat veel mensen graag zouden willen doen.
ons werk heb je veel moeilijk bereikbare plekken, maar dit zijn wel grote gewichten en veel kracht. En het weer is extreem en het is extra koud en we doen het ook nog een keer in de winter. Dus het is net allemaal een klein beetje moeilijker dan standaard. En alleen het logistieke plan hier om boven te komen, daar is al een beetje nadenken. Je hebt erg veel materiaal nodig. Als je een klein dingetje vergeet, dan sta je 3 uur achter, zeg maar. Dus om het efficiënt te doen, er zijn zoveel mensen bij betrokken die hier ook vrijwillig zijn, die toch wel hun tijd hiervoor opofferen. Je moet er wel goed over nadenken, want er staat echt een hele club mensen staat gewoon te wachten als jij het met een klein dingetje verkloot, zeg maar. Ja. En waarom doen jullie dit dan? Eigenlijk omdat iedereen het hartstikke mooi vindt. Ja, dat is het eigenlijk. Hè. Die kerstboom is zo'n mooi ding. En ja, dat is het eigenlijk. Ja. Dus hoger kom je niet in Nederland. Nee, dat gaat niet. We maken elk jaar weer kleine verbeteringetjes. En iedereen hier doet het voor de kerstboom eigenlijk. Dat is, het is niet om veel geld te verdienen. Dat zit allemaal niet in. Iedereen doet het voor de kerstboom. Ja. Mooiste werk van de wereld. Ja, niet elke dag, maar het is wel een beetje zwaar, maar ja. Okay. Kom eens. Dit is het liftje. En in deze lift staan allemaal namen van mensen die ooit hebben meegewerkt aan onder andere de grootste kerstboom. Tot 1981 volgens mij. Oh. En wij gaan natuurlijk even een stickertje erop plakken. Zo. Dan gaan we 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Druk hem maar. Oh, hij doet het weer. Applaus, dames en heren. Wat een bizar avontuur was dit. Na ruim een jaar voorbereiding vanuit mijn kant en maanden voorbereiding vanuit de organisatie hier is het eindelijk gelukt. We zijn naar de top van het hoogste bouwwerk van Nederland geweest en we hebben gezien hoe een enorm betrokken team elk jaar weer die grootste kerstboom tot leven wekt. Mocht jij dit project voor volgend jaar nou willen sponsoren, dan zal ik een linkje op de website zetten. Ik ga hier gewoon schaamteloos reclame voor maken, omdat ik het persoonlijk gewoon een super tof initiatief vind. Ontzettend bijzonder om te zien. Dus echt enorm veel dank aan Stichting De Grootste Kerstboom voor de mogelijkheid. Cellnex voor de toegang tot de toren. Amco Flashlight en SCART voor onze begeleiding naar het allerhoogste punt. En natuurlijk alle vrijwilligers die dit mogelijk maken. Uiteraard dank aan Oostendorp Autogroep voor alle kilometers die we kunnen maken. En dank aan jou als jij lid bent geworden via weetjedatookwweer.nl. Dan staat jouw naam nu in beeld. Enorm bedankt voor het kijken. Namens Dion en mij alvast hele fijne feestdagen gewenst. En ik zie je graag in de volgende.